ben Marit, ik ben topatleet en train je elke dag op Papendal naar de Olympische Spelen van 2020. En ik ga je nu, samen met Guts & Gusto, helpen aan je goede voornemens. Ik heb 3 oefeningen, eentje voor je buik, eentje voor je billen en eentje voor je hamstrings. Succes! De eerste oefening is een eenbenige squat. Leg je achterste been op een klein krukje of een bankje. Doe je handen in je zij en zak een klein stukje naar beneden. En wanneer je je billen voelt, dan doe je het goed. Doe deze oefening 10 keer. Daarna wissel je van been en leg je je andere been op het krukje en doe je hetzelfde. Oefening 2 is voor een strakke sixpack. De uitgangspositie is liggend op je rug. Je tilt je benen iets omhoog en begint je benen zijwaarts op en neer te bewegen. Als je dit 10 keer hebt gedaan, leg je benen weer even op de grond en til je ze daarna weer op. En dan doe je hetzelfde, alleen dan 10 keer heen en weer omhoog en naar beneden. Dan leg je je benen weer even neer. En dan de laatste variant is 10 keer kruislinks je benen over elkaar heen bewegen. Is dit een makkie voor je, dan kun je deze 3 varianten achter elkaar plakken en wordt de oefening iets zwaarder. Oefening nummer 3 is een hamstring oefening. Ga liggen op je rug met je benen gebogen en vervolgens til je je billen omhoog. Vervolgens ga je rustig in kleine stapjes naar voren stappen totdat je gestrekt bent. Hou hem heel even vast in deze eindpositie en ga vervolgens met kleine stapjes weer terug. Probeer dit 5 keer uit te voeren. Als je denkt, dit gaat goed en ik heb de controle, dan kan je deze oefening steeds wat sneller proberen uit te voeren. Dit waren de 3 oefeningen. Ik hoop dat ik het jullie niet te moeilijk heb gemaakt. Ik ben erg benieuwd naar jullie vorderingen en ik kom nog bij jullie terug. Heel veel succes!